Hoe doe je dat gewoon? Gewoon jouw link gewoon in de titel? Nee, ik heb taking... wel dat anti-hosting ghosting shit, fuck. Ik zet taking BP for a spin with... Nou ja, dan de link. Ja. Jezus, ik hoor dat voor je. Ik zal even mijn testen, mijn geluid. Dat is jouw geluid. Oh, je hoort mij wel gewoon praten? Ja.